Miljoen, het is die Santje februari, dit is Bient. Miljoen on tafel. Sietske Vlieger over de terreuronslagen in haar Denemarken en de kracht van haar longenoten daar. Jouke de Vries die dreamde jeden van een Frieske universiteit en die dreamt, ja, die komt uit. En staatssecretaris Jette Kleinsma, wie joert in de eerste week van Nederland. Goed zo, actiefoto. Ja, dat ziet er gezellig uit. Hoe wie het joert? Het was ook heel gezellig. We waren, de kinderombudsman en ik, op werkbezoek op 2 basisscholen. En de kinderen hebben ons ontzettend veel verteld. Oké, nou, daar jaren we aanstaan dus volle meer hoor. Ja, Denemarken, daar zullen we het nodig hebben. Want dat wie dit weekend even het centrum van de Vraat. Terug de terreuronslagen in Kopenhagen. En juist kwamen de 30.000 mensen bij elkaar om die onslagen te bedenken. Sietske Vlieger, jou komen van Drielst. Ja. Wenny dus al 30 hier in Denemarken. En even waarom? Van vakantie. Ja, even kwart. Ja, hoe is dat dan op de zin dat dat eigenlijk hier... Nou ja, het is je heitel omdat de zin dat het daar gebeurt. Nou, ik vind het toch wel een beetje griezelig. Ik wil net zeggen dat het helemaal onverwacht of zo kwam. Ja? Nee? Want eigenlijk stond 2006 met die tekening van die Kurt Westergaard van Mohammed en met een bom in zijn tulpan. Hij echt een gevoel had van er kan best wel eens iets gebeuren en zo. Dus het komt net echt helemaal onverwacht. Maar aan de andere kant hoop je dat het net gebeurt. Nee, dat Denemarken een beetje te liets is en het belangrijk genoeg is en zo. En, dus ja, we het leven net hebben natuurlijk. Nee, zeker. Dat zullen we even waarom naar die sneun die het eigenlijk heel Kopenhagen in vuur en vlam zet. Ja. Na een urenlange zoektocht heeft de Deense politie vanmorgen een man doodgeschoten die zo goed als zeker gisteravond en vannacht 2 aanslagen heeft gepleegd in Kopenhagen. Daarbij doodde hij in totaal 2 mensen en verwondde hij 5 politieagenten. De eerste aanslag pleegde hij gistermiddag op een bijeenkomst over godslastering en afgelopen nacht opende hij het vuur op bij een synagoge. Så det er det vi altid har frygtet. Det er også det vi hele tiden har advaret imod, at det kan ske i Danmark. Ja, je zit er te knikken. Ja. Want je zei eigenlijk hetzelfde wat is de mos uit. Ja, wat we eigenlijk altijd een beetje bang voor West binnen. Eigenlijk stond die tekening zo dat ja. Ja, en nou is het dus gebeurd. Een 22-jarige jongen, zogenaamd uit de sloppenwijken van Kopenhagen. Ja, maar toch wel een jongen die een opleiding volgt hier, min of meer best slim weer en zo, maar dit echt extreem tocht. Ja. Een jonge en zo, dat, ik vind het wel griezelig, ja. Wat gebeurt er nou op dit stuit? Want je hebt contact met je man die er nog in Aalborg in, weet je hem? Ja. En je hebt in Kopenhagen ja, de ben van mijn man die woont in Kopenhagen. Dus Maria die woont er dichtbij bij het dus Deersketten is. Ik nog. Ja, de eerste reactie weer van oh nee, en nou, het is er dichtbij komen, maar ze binden dus net dat. Ik vreeg je, Niels vreeg ik van de best over nooit bang. Nee, zeiden, want ach, het is gevaarlijker om niet verkeerd te fietsen. Oké, dat is lekker nuchter. Ja, hij is heel nuchter. En hij zei van ja, ik ben wel bang op die manier van het extremisme. En ik een beetje het gevoel van oh nee, nou gaat echt we hebben dus binnenkort per maand een jaar of zo hebben we dan verkiezingen en dan gaat alle politiek keert dan worden de extremisten. Kun je dat vaststellen, mevrouw Kleinsma, dat dat nou zo gaat? Nou ja, ik kan me voorstellen dat als er verkiezingen zijn, en die zijn binnenkort ook hier in Nederland natuurlijk, de Provinciale Statenverkiezingen, dat wel een onderwerp is. Maar ja, ik zou tegen ons allemaal willen zeggen, of we nou in Denemarken wonen of in Nederland, dat we ons niet bang moeten laten maken. Want dat is natuurlijk bij uitstek wat IS, deze jonge jongens, hoe ongelooflijk treurig ook, eigenlijk graag willen dat we zo bang worden met z'n allen, dat we in de schulp kruipen en niet meer blijven staan voor wat wij belangrijk vinden. En nou ja, dat vind ik hier in Friesland altijd bij uitstek. Ik heb, toen ik even met u sprak, toen zei je, nou ja, dat woord Minskip, dat onderstrepen we niet meer zo enorm, want het is de laatste tijd wel heel erg in sinds wij culturele hoofdstad worden hier in Leeuwarden. Maar het blijft toch mooi
dat je als samenleving je gewoon te weerstelt tegen dit soort ellende. Ja, want dat gebeurde dus ook juster, hè? Je hebt 30.000 mensen. Je man had ik erbij staan? Ja, hij zit dat in Aalborg. Dat is dus de vierde stad van Denemarken. Er zijn dan 2000 mensen bij elkaar. En in Kopenhagen weer 30.000. En precies het wordt neerschept. Dat is wie ik wat dus... Helle Thorning-Schmidt, dus de minister-president, die zei dat dan ik, dus de gemeenschap, en we blijven gewoon uzelf. Ja. En wat mij erg opviel, wie de vergelijking, of wat ik vierde, de vergelijking maar toen in 2011 met Breivik, de Noorse rechtse extremist, die dan dus al jaren jongeren dees zitten het. En toen weer dus ik al die bij een stille optocht met fakkels en zo. In Denemarken. Dat week in Denemarken, door heel Denemarken. En ik het gevoel van gemeenschap, van solidariteit en Malko staan. En nu is het dus zo dat we jongen dezelfde vestjes weer. En nu is het gevoel van nu is het bij us. En nu is het een oorsoort extremisme. Maar wat mij heel erg opvoelt, weer dat Justerjoen in Kopenhagen, die werden net alleen nog maar de gewone Denen, die winnen dus ik, de minder radicale moslims, die winnen er ik bij. Ja. En die ben nu eindelijk begonnen om zeggen, ik word beslissend van dit willen wij net. Dat is dus de positieve kant dan gewoon dit verhaal. Dat vind ik wel, ja. Ik vind wel dat een ontwikkeling gebeurt dat ze nou echt vinden van wij moeten dus net... Dus in heel lange tijd heeft ze een beetje wat stilhouden, door ze net maar te bemoeien. Maar nu heeft ze echt zo van, ja, maar dat willen wij niet. En ik hoop dat dat invloed heeft op de politieke situatie. Dat zowel rechts als links, of weet ik, alles wat extremisme is, dat die echt een beetje veelt van, dat wil de bevolking dus niet. Nee. Nou, ik wens je een soort sterkte. Wanneer zul je er weer in? Ik ga morgen weer naar huis. Okay. Ja. Nou, een soort sterkte daar. Dankjewel. Komt vast voor goed. Ja, dadelijk in uw serie Portretten over de sociale werkvoorziening praten wij met Johan Lodewegen, want hij werkt bij Caparis in Ljouwert. En nu zullen we eerst even dromen van een perfect Friesland. Ja, maar de stedenverkiezingen in het vooruitzicht wil Omroep Friesland de komende weekend de dromen van uw provincie vangen. En we beginnen met die van professor Jouke de Vries. Want jarenlang droomde hij dat Friesland een eigen universiteitscampus krijgen zou. Nou, en dat hij nou aanstaan op 1 mei zijn eetjes iepen dat, dan is zijn droom uitkomen. Ja, toch? Ja, zo zit het, hè? Zo ken ik. moet dan een heel soort werk verzetten. Maar het eerste idee en binder om die universiteit te ontwikkelen in Ljouwert. Het is natuurlijk een prachtig project. Je neemt dat een droom, en dat is het natuurlijk ook. En die moet natuurlijk wel uitkomen. Maar het kan wel, denk ik. Maar dat lijkt het er toch op? Wij krijgen toch een universiteit? Zeker, zeker. Maar dat is nog in de conceptuele fase. Dus dat moet helemaal uitwerken worden. En als ik dat klaar krijg met alle instellingen in Ljouwert en in de provincie, ja, dan hebben we een hele mooie Lietse universiteit in de provincie Friesland. Nou, dream even met mij mooi. Ja. Ik wil dat een beetje fysiek zien. Ik wil al nou een beetje wat jongeren erin zien. Ik wil wat professoren zien, maar zijn hoedje op of ben ik wat ouderwets. Hoe heet het verregen? Nou ja, wat er komt is een university college. Dat zijn eigenlijk, wat ik krijg, zo hele Lietse universiteiten. Daar komen in totaal 600 studenten als het goed gaat. Dus dat zijn de eerste 3 jaar van een academische opleiding. Dus per jaar komen er 200 studenten binnen. En dat zijn inderdaad deze studenten die staan in de studio met een baret op. Dat is een breed liberal arts and sciences programma. Dus dat betekent dat ze in het begin een brede opleiding krijgen en dan zich specialiseren in bepaalde onderwerpen die hier in de provincie dus van belang binnen. Zoals? Nou, energie, water, life sciences, toerisme, meertaligheid. Dat zijn de onderwerpen die hier op de kennisagenda staan. En als wij taststemming hebben van het ministerie van OCW in Den Haag, dus van de collega's van mevrouw Kleinsma, dan moet je voldoen aan de eisen van de kennisagenda. Dus daar koersen we op. Ja, maar het is dus nog net heel wist, dus, begreep ik. Nou, er zijn dus al masterprogramma's hier, maar de Hege Squal. 5, daar wil Grains er nog 5 bij, dus dat er 10 komen op het masterniveau. Dat is hier 4. Dus dan heb je daar, als je dat goed doet, per master 40. Dan heb je de 400.
plus 600 in het undergraduate niveau wordt het neemt in het Engels. Nou, dan heb je in totaal 1000 studenten die op het hoogste niveau studeren in Leeuwarden. Dat is echt een universiteit. Zaten we het hier in Friesland. Nou, wij gaan even naar de wortels van de Dream. En dan komen we uit in Grains. Want wat is er van de Friese Universiteit waarom te vinden in het Universiteitsmuseum? Miranda Werkman die zocht dat op geheel eigen wijze uit. We zijn hier in het Universiteitsmuseum van de Universiteit Grains in de mooie kamer, maar het mooie spul. En dan zit er hier dan niet uit de Friesische Universiteit, uit zijn deze dondertjerken? Omdat Napoleon de helte van de universiteiten in Europa voortbezuinigt en de verkiest om die van Frencher in 1811 te sluiten in plak van Grains, wilst Frencher altijd grutter weer. Waar gaat het mis, Arjen? Grains wie altijd de tweede universiteit van het noorden, na Frencher, wie altijd het Lietse broerke, maar dat wie krijgt verloren. Rond 1800 krijgt Grains de boppenhoorn, zeg maar, werd krijgt wat grutter. Toen moesten ze een karmaatje en toen dachten ze, we kiezen voor de universiteit die groeit. Oké, nou ben we 200 jaar later en krijgen we een faculteit in Leeuwarden. Nieuwe kansen. Wat kunnen we leren van het verliezen? Oftewel, wat hebben we nodig, Arjen? Ik denk dat het echt enthousiasme is heel wichtig. Misschien wel de wichtigste. Maar ook goede wetenschap en de bestuurlijke gunfactor. Dus het bestuur moet erachter staan van politici, maar ook van de universiteit. Dan is het een heel eind als die drie dingen haast. En wat Jilt en een portret van professor Jouke de Vries. Dat jet wel een beetje bij universiteiten. Friesische Universiteit had altijd portretten van professors hoorn. Internationale bezoekers in de 18e eeuw die zeiden, oh dit moeten wij ook hebben, dat is fantastisch, die portretten. Maar dat we altijd wel van mensen die het al verstaan winnen. Nou ja, hoef ik net alles kreks uit te dwan als jij iets. Goed ding hier, Klaas Lagerweg. Maar nog even die dondertjerken van Frenchen. Wat wie dat? Daarmee kun je de bliksem simuleren. Dat slaat dan in die tjerken en dat knalt dan uit elkaar. Ah, nou, nemen we die weer mooi. Kan die wel een plak krijgen in het toekomstig museum van de Leeuwarden Universiteit. Ja, jouw zegen daar wat gebeurt, hè? Ja, prachtig filmpje. Maar het is opvallend dat je hem daarvoor naar Grains ging. Dit wordt wel een faculteit voor Grains. Maar Friesland heeft natuurlijk zelf ook wel een museum. En daar hing je nog de portretten van al die hoogleraren. En Friesland weer natuurlijk naar Leiden, zie je niet naar Leiden, maar weer echt een universiteit van de verlichting. En daar heeft dus Grutte mee gestudeerd. René Descartes had er een hier zitten, John Locke had er zelf zitten. Dus het weer een voorname universiteit. Het heel goed dienen altijd. Ja. Alleen nog omdat de inspectie van Napoleon zei, we moeten één universiteit hebben in Nederland, dat wordt Leiden. Toen hebben ze Friesland gesloten, de inspectie is naar Grains geweest en die vonden eigenlijk de afstand van Grains naar Leiden te vier. Dus Grains kon iepenblowen. Ja. En dat weer het probleem. Ja, toen weer de afsluiting in net, hè? Dat heb ik nog nooit gelezen. Nee. Maar zullen we eens even zien, want je praat er een beetje voorheen. En wij achter mij. Ja, dat vind ik wel mooi. Zie je maar eventjes. Ja, het begin van het portret. Ja, dat vind ik wel heel mooi. Nou, dit is maak het terug, Klaas Lagerweg. Want dit is natuurlijk... Dit maakt ergens Dit is een begin, ja. Ja, dit is een begin. Nou, dat hengen we direct op. Ook daar een gebouw heen. Ja, dat is zeker. Dat wordt heel mooi. Ja. Dit is het begin van jou. Ik ben daar wel Heb je er zelf ook nog als Fries een bepaald gevoel bij? Dat je hier waarom dat vreegt iedereen mij. Dat zitten ze in de kranten van, hij gaat terug naar zijn roots. En ik zeg zo al, ik heb 30 jaar in de Randstad gewerkt, in Leiden en Den Haag. En ik heb daar ook wortel geschoten. Dus ik geloof het net. Nou, dat is je praat nog te goed ik praat nog goed Fries en Gay Fries, maar ik ben eigenlijk overal wel thuis. Dat irriteert mijn vrouw wel. Als ik op vakantie ben, dan zeg ik onmiddellijk hier kijken we een huis, want dit is het mooiste wat er is. In Amerika of Zuid-Afrika of op Thailand, hier. Dat heb ik altijd. Ik ben overal wel thuis. Dus maar mevrouw Kleinsma, dat kan ik wel beamen, want ik ken Jouke de Vries al langer dan vandaag, want ik was wethouder in Den Haag. En in Den Haag heeft Jouke ook echt een fantastische campus gemaakt. Ja, dat wil ik vragen. Wat mooi. Mist wat een goeie hier voor u? Volgens mij hebben jullie hier echt de juiste man op de juiste plek. Want Jouke heeft vanuit Leiden die campus gemaakt in Den Haag. Nou, dat zit nou ook echt in een prachtig gebouw. Dus dat zit er ook. Gebouwen, ja, midden in de stad. En Den Haag is veel sprankelender geworden daardoor, want er zijn veel meer studenten. En het mooie is, en dat hoorde ik je net ook zeggen, dat in Den Haag studenten nu studeren die ook bij Den Haag passen.
Want Den Haag is een stad van vrede en recht. Dus het zijn allemaal dat is mooi wezen. Ik heb altijd heel goed zien wat wil Den Haag. Ja. Den Haag hoe legal capital of the world. Ja. Internationale stad van vrede en rust. Dus de opleidingen het daar maar te maken. Ik zie ook in Ljouwert en de provincie nou, wat is hier nodig? Ja. Dus daar moet je op koers zijn, want dan krijg je die gunfactor van de bestuurders. Want dan zeggen die bestuurders, ja, dat is wat wij nodig hebben. Ja. En dan komt het. Nou, en dan blijven de studenten ook hier wonen. Hè? En gaan ze niet na hun studie weg. Want ja, ik heb zelf in Groningen gestudeerd. Ja, dan kijk je toch om je heen. En ik kan me zo goed voorstellen dat het fijn is om hier dan te studeren. En hier ook te kunnen blijven wonen. Nou, laten we het hopen. Het mag wel wat broertje weer in Friesland. Alleen maar goed, toch? Ja, dat gebeurt wel. Oké, succes ermee. Denk even nou hoe dat schilderij. Kost een present. Hè? Dus daar hekken we over over. Oké. Ja, we zullen het hebben over participatiewet. Het wordt Silaas nog wel vallen in het peteer met Jette Kleinsma. Het is een woord dat de haatpersoon in uw serie van deze week maar al te goed kennen. De 5000 meiwerkers van de sociale werkvoorziening in Friesland die zullen het misschien net al te vaak uitspreken, maar vernemen wel de gevolgen ervan. Want het werk komt onder druk te staan. In Joet volgen we Johan Lodewegen. Hij is werkbegeleider bij Caparis. Hey, lukt het Bouke? Oké, jongen. Ik ben Johan Lodewegen. Ik ben 51 jaar. Hoi, alles goed? En ik werk hier bij Caparis als werkleider, afdeling Copa. Het is min of meer productiewerk, zeg maar. Maar dan wel in een wat rustige vorm. Zeg maar. Er zit beslist geen druk achter. Maar het is hoofdzakelijk stickerwerk wat hier gebeurt. Hè? Dit werk is voor mij een geschenk uit de hemel. Dat zeg ik gewoon. Ik bedoel, ik ben zo blij dat ik met deze mensen mag werken. Maar ook de kans dat ik dat heb gekregen. Ja, de eerste dagen was voor mij, ik zat te fluiten. Ik was zo blij, want ik mag hier nou werken. Ik mag met deze mensen dag in dag uit mag ik gaan werken. Dat is het mooiste wat je kunt beleven. Tenminste voor mij. Lukt het, Harm? Ja? Ga met je rug. Ja. De uitdaging is om de mensen te helpen met hun probleem. En dat ze het gevoel hebben dat ik goed naar ze luister en er wat mee doe. Bij mijn reguliere bedrijf, waar ik dus hiervoor heen heb gewerkt, zeg maar, dat deed ik het uit mezelf. Maar eigenlijk mocht het niet van mijn baas. Mijn baas zei wel van, hun probleem, dan zoeken ze maar uit. Je bent geen sociale medewerker. Nou, zo voel ik me eigenlijk wel, omdat ik dat gewoon belangrijk vind. En door bescherming aan hun te geven, kunnen ze later ook beter hun werk goed doen. Nou, een mooie bos bloemen. Ja, dat is toch mooi. Ja, waar heb je het nou verdiend? Oh, voor een nieuw kantoortje. Voor een nieuw kantoortje? En dan hebben we respect. Respect, ja. Je krijgt gewoon zoveel voor terug. Ik bedoel, als ik dan zie, wat foto's gemaakt van mij, wat een bos bloemen, namens de hele groep komt een bos bloemen, omdat ik een nieuw kantoor krijg. Nou, dan hoef ik eigenlijk bijna al niks meer te zeggen. Je krijgt zoveel terug. En dat is dit. Je beloning op je werk. Nou, mooier kun je het niet hebben. Ja, voor de Kleinsma, je had een mooi beeldje, zit ik heel goed te zien naar de beelden. Ja. En toch daar heb ik wel een heel soort problemen nu. Die sociale werkvoorzieningsmensen, die moeten eigenlijk gewoon uit dit werk waaien, omdat ze een reguliere baan moeten. Wut zijn. Nee. Het is denk ik goed om even te vertellen dat de mensen die nu in een sociaal werkbedrijf aan de slag zijn, in heel Nederland gewoon in die sociale werkbedrijven kunnen blijven werken. Maar wat er nou verandert met de participatiewet is dat er geen nieuwe mensen in de sociale werkbedrijven op de oude manier gaan werken. Maar de sociale werkbedrijven worden veel meer van de 21ste eeuw. En ik hecht er heel erg aan om ook tegen de mensen die we op het filmpje zagen en ook de werkbegeleider te zeggen dat er wat dat betreft dus niks verandert. Maar dat ik zo graag wil dat er nog veel meer mensen met een beperking aan de slag kunnen komen. Ja. Dus
Die participatiewet die gaat daarover. En we hebben een sociaal akkoord gesloten met de werkgevers in Nederland. En die hebben gezegd, we maken 100.000 extra plekken voor mensen met een beperking. En toen hebben de overheden gezegd, doen wij er nog eens 25.000 bij. En het gaat er dus om dat mensen met een beperking naar die plekken toe gaan. Ja, nou, dus deze mensen kunnen gewoon blijven werken. Dat is het punt duidelijk. We zullen nou even nooit het verhaal voor jou. Je bent in Heegte op Skieringen West. Ja. De eerste week van Nederland, maar Ben praten. We zeggen al wat beelden in Joet. Ja. Zit je met Ben te praten. Is er nog iets bijbelen wat die in het zijn dat we denken van ja, dat denk ik toch nog wel eigenlijk hoe nou? Nou ja, we zagen net toen dit programma begon natuurlijk dat we in een kring van kinderen zaten. Want ik was hier met de kinderombudsman vanmorgen op scholen. En een van die jongens die zei toen de kinderombudsman vroeg, waar droom jij nou van? Toen zei die jongen, ja eigenlijk zou ik piloot willen worden. Of misschien geen piloot, maar dokter. Of toch maar boer. Of hij zei, eigenlijk weet ik het nog niet. Maar dat is ook helemaal niet erg. Want ik heb nog even, maar ik wil wel wat worden. En dat vond ik zo mooi. En dat kun je dan ook zeggen, dat komt goed. Dan wen het wel in de eerste week van Nederland, maar dat redden we. Kijk jongens, wij moeten ervoor zorgen, gewoon als samenleving, dat ieder kind een toekomst heeft. En daarvoor... Maar is dat eerlijk, zijn zulke jongens te zeggen? Ja, die ja, vind ik wel. Want jullie wethouder was er ook. En het hele college van Leeuwarden, dat staat er ook enorm achter. Dat de armoede bestreden wordt, ook in deze stad. En dat er moet worden begonnen bij de kinderen. Want ja, dat pikken we gewoon niet. Nee, maar met alle respect, hè. Ik heb hier even het wie Heegte op Skieringen, Lijskamp, Vogelaarwijk, Krachtwijk, Aandachtswijk. Er wordt al zolang ik hier bij de omroep werk, we er een heel soort termen en een heel soort yield naar dat bracht. Ja. En nog altijd zit het onderom. Jawel, maar je merkt ook dat er wel degelijk iets gebeurt. Want ik kom er niet voor de eerste keer, zou ik maar zeggen. Vorig jaar was ik hier ook. En toen was ik bij volwassen mensen. En die hebben mij verteld dat er sociale wijkteams nu aan de slag zijn. Waarbij samen met de corporaties, dus met de woningbouwverenigingen, heel goed gekeken wordt naar... Zorg nou dat mensen niet uit hun huizen geplaatst worden, maar ben er nou vroeg genoeg bij om die mensen te helpen. Dus de schuldhulpverleners, de maatschappelijke werkers... Dan heb ik dat ook dat jonkje die graag studeren wil. Ja. Houd het even misschien is het helder om daarbij te houden. Ja. Hoe komt die uit die malaise? Ja, en nou is het zo dat de gemeente Leeuwarden een kindpakket heeft gemaakt. Dat is ook een advies geweest van de kinderombudsman. En in dat kindpakket zit van alles wat een kind nodig heeft om gewoon op te kunnen groeien. Zoals alle andere kinderen. Dus er zit in dat je lid kunt worden van een sportclub. Of dat je muziek kunt maken. Of dat je soms een hele dikke winterjas nodig hebt. Kan allemaal. Dat zit in dat kindpakket. En dit kind kan dus gewoon rustig op zijn school blijven. Kan, als het goed is, en Jouke vanaf 1 mei de vleugels hier kan uitslaan... op de Universiteit van Leeuwarden aan de slag als hij groot geworden is. En kan dus inderdaad chirurg of piloot worden. Want ieder kind moet gewoon die mogelijkheid hebben. Dat vind ik mooi, dat maak je in de zelfs ik zei. Maar we zorgen echt dat het vaak oorskeert in die weekend. Ja, maar dat pikken wij toch niet, jongens? Kom op. Kijk, in de 19e eeuw hadden we heel veel van dat soort wijken in Nederland. Hè? Met heel veel verdriet en armoede. En we zien dat na de economische crisis in 2008... mensen soms zonder werk zijn komen te zitten en ook weinig geld hebben. Maar we pikken het toch niet dat we die mensen in de steek laten. Dit kabinet, je kunt ervan zeggen wat je wil van dit kabinet, je kunt er heel veel van zeggen, maar er is wel 100 miljoen ieder jaar extra voor de armoedebestrijding. En ik let erop dat het echt gaat naar kinders en dat het gaat naar de preventie van die armoedebestrijding. Ja. Dat is hartstikke belangrijk. Nou, bedankt in ieder geval voor wat je verteld hebt. Ik hoop dat het goed komt, dat het jonkje, weet je, door hebben aan zijn bij jou op de universiteit zit en dan misschien net astronaut wordt, maar misschien wel lifetime. Maar weet je wat ook zo? Want er is namelijk een jongerenwijkteam gekomen in deze wijk. En die zijn hartstikke hard bezig om mooie dingen te verzinnen voor hun eigen wijk, want daar zijn ze heel trots op. En die willen ook zo graag bij jou op tv. Mag dat? Nou, daar praten we wel even over. Maar dat lijkt me geweldig. Mensen, Tieren, dank je, bent echt een politica. Dat brengt er ook wel tussen. Succes met alles, goede reis waarom naar Denemarken en hoop dat het rustig blijft. Ja. Dat is hetzelfde. Ja, dit wie bient van nou, morgen zit je Doekelijke Terpstra en Ad van Liemt. En het gaat dan onder oren hoe de Alversterrentocht van Jontje 84, die het integraal uitgestuurd wordt, dit weekend terug de NOS. En beide hebben daar hele goede herinneringen aan. Maak je zeker even zien, man. En van nou een hele mooie jongen verder.